Zo, dames en heren, welkom op de persconferentie naar aanleiding van de kwalificatiewedstrijd, of de barrage moet ik zeggen, van de play-offs. KRC Genk Sporting Charleroi geëindigd op 5-1 en bij ons de beide trainers, dat is Felice Mazou voor Charleroi en Peter Maas natuurlijk voor KRC Genk. Monsieur Mazou, pas de qualification pour le Charleroi, votre analyse s'il vous plaît. L'analyse, je ne sais pas s'il y a vraiment une analyse à faire au niveau du match en lui-même. Si vous me dites que la carte rouge est méritée, eh bien, la défaite, en tout cas la victoire de Genk est largement méritée par rapport au nombre de situations, par rapport au football qu'ils ont mis en place aujourd'hui. Maintenant, la plus grosse déception, c'est qu'on n'a pas su rivaliser à 11 contre 11 pendant tout le match. Peut-être qu'on aurait pu produire autre chose que ce qu'on a produit. On savait que Genk allait pousser, que Genk allait se créer beaucoup d'occasions, mais on n'avait pas pensé qu'on allait jouer à 10 très vite. Donc voilà, ajouter à la perte de deux joueurs importants, jeudi pour suspension et l'autre pour blessure, et vu les risques et les changements offensifs qu'on a effectués en avançant dans le match, ça devenait très difficile, même si à 2-0 on a eu une lueur d'espoir, on est revenu à 1-2 et à ce moment-là Genk devait encore marquer 2 fois, et ce troisième but juste avant la mi-temps, je pense qu'il a un peu coupé les jambes de mes 10 joueurs, parce que voilà, courir à 11 contre Genk à domicile c'est déjà très difficile, et courir à 10 c'est quasiment impossible. Je pense que Anderlecht et Bruges ont connu la même mésaventure. Maintenant, au-delà de tout ça, j'ai félicité mes joueurs, et je pense que ce groupe, par rapport à ce qu'ils viennent d'effectuer depuis 3 mois, mérite le plus grand respect, et je pense que le groupe a le respect, commence à avoir le respect de beaucoup de clubs et de beaucoup d'amateurs de foot en Belgique. Et ça, personne ne leur enlèvera, et c'est déjà un très gros point positif. Oui, merci beaucoup. Peter Maas, een fantastische reactie van KRC Genk, van de hele spelersgroep van jou. Het was een overdonderend eerste helft vandaag. Ja, en dat hebben we al gezien denk ik in het voorafgaande, dat deze groep echt wel heel goed in elkaar steekt. Dat die jongens de mentaliteit hebben van dus echt wel willen winnen. Dat er nog altijd wel wat afval in zit. En eigenlijk is dat normaal denk ik als je van dag 1 in juli iets moet gaan opbouwen. Dan zal er altijd nog wel iets tussen zitten, en dan ben ik heel content dat wij na nu al zo'n parcours hebben afgelegd. En dat wij weer al met deze jongens perspectieven naar de toekomst toe hebben gecreëerd. En belangrijk is een bewustmakingsproces van onze kwaliteiten. En dan spreek ik niet alleen in de thuiswedstrijden, want dat hebben we op dit moment wel gecreëerd denk ik. Maar dan moeten we nou gaan continueren naar de uitwedstrijden en in Europa. En dat zal ons zeker gaan helpen. En ik denk dat deze groep echt wel naar de poolfase wil. En dat hebben ze vandaag perfect laten zien. En ik moet die jongens vandaag echt wel feliciteren met de geleverde prestatie. En dan zie je toch weer al dat we in verschillende wedstrijden, als we tegen het team kwamen, dat we eigenlijk de boel wilden gaan forceren. En dat wij vandaag weer al heel volwassen met die situatie hebben omgegaan en heel veel kansen hebben afgedwongen. Een bijkomend punt is dat we toch vandaag weer al een bijkomende kracht hebben gecreëerd met Karelis en Samatta samen in de ploeg. Op eenzelfde manier naar systeem toe, alleen iets dichter bij elkaar. En daar hadden zij toch wel moeilijk mee, dat wij perfect in de rug van de posities 6 en 8 kwamen van Charleroi, en dat ze er weinig antwoorden op hadden. Dus voor de coach stop. Ja, absoluut. Samatta speelde dan een beetje in de rug van Karelis. Het was echt de bedoeling dat ze niet naast elkaar gingen lopen of in de weg gingen lopen. Nee, want dan ga je status zijn, dan ga je niet aanspeelbaar zijn, en dan moet je altijd breed gaan spelen. Dus dat hebben ze heel goed gedaan. Vooral de eerste 20 minuten en na 20 minuten zijn we iets te ver van elkaar gaan spelen, Samatta en Karelis. En de tweede helft denk ik dat ze dat weer al beter gedaan hebben.
met het gekende resultaat. Ja, goed. Tweede kwalificatieronde wordt afgewerkt 14 juli en 21 juli. Analisten spreken dan over een vergiftigd geschenk. Ben je daarmee akkoord? Gemakkelijk is dat niet, maar daar passen we ons wel aan. En, we hebben dit seizoen een enorm parcours afgelegd qua fysieke paraatheid. En die jongens hebben denk ik naar de laatste gegevens toch wel een 25-30% conditioneel zichzelf verbeterd. Dus we hebben maar 3 weken vakantie en er zal niet heel veel verloren gaan. Dus we zullen ons wel aanpassen. En, we zullen wel, de volgende target is dat wij door die kwalificatiewedstrijden komen en dat wij naar de pools kunnen. Goed, dankjewel Peter Maas en nogmaals proficiat met de kwalificatie vandaag.